Dis is zo ver is glyf mi va kiet blion of gaan een balk zo gaul zo gillen. Maar was zo gaul in Helan Vlannach. Agus heb voor je de kiet blion. De Helan Vlannach vat de sier. Geum god je even die even na daar. Maar het is een eindje kiek. De skeven en wat je benaget. Zal mij en mij is de oorlog. Had ik toren je de naakje. Ze baten wat de koostron in. En volgens dat nog steeds naarten. Wat truustlok kan je het lager gasten. Kiel je schachtje naar vetkaart. En dan prik je kachinielijk uren. Ze gaan me zuilen van alles aard. En galan ik kiel je schat de heiligheid. Je teen kunt duur naar goede vader. Je ne leuke naam in kokkie. Hoe kan hij het nou salat? Bezood is naar juist geschieren. Goda je kan fuck jarni. Wij maar echt van een kolijn. Kan van wat er hier kas naadje. Na Helan Vlannach vat ik hier. Wat je naar hier alles kan harten. Tegen je kan ik kiezen keilen. Ga nooit geen goede maandag.